Zwieren opjeften voor Harkemasse Boys in Spakenburg. Keetsers nemen afscheid van roerig seizoen. En Olympische inbreng op jubilerend Triambla. Dit is de sport van maandag 9 september. Goeien en welkom bij Boppenslag. Ik joggen we wijdweidig vooruit op het bekervoetbal van de Friese clubs. Wat verwacht ze Heerenveen, Cambuur en Harkemasse Boys van haren wedstrijden? Maar Harkemasse Boys zit zelfs in de competitie en ze pakten vliende weken de eerste seizoensoverwinning. Op Sportpark de Bosch kwaad met 3-0 woen van Barendrecht. Spakenburg wie sneun de volgende tegenstander van de Boys. Een pittige opjefte, want Spakenburg is een van de titelkandidaten in de topklasse. Begin van de wedstrijd, eerste ongeval van Harkemasse Boys. Bergsma, mooie combinatie, met Van der Meulen. Bergsma laat de bal rond op Bishop en dan is het 1-0 voor Harkemasse Boys. Maar de goal wordt oorkaart. Want de scheidsrechter zei dat deze bal van Arjen Bergsma achterwest had. En dat is heegst twijfelachtig. Eleveld kopt hem terug naar Van der Meulen. Eleveld rent zelfs terug en dat zocht Oebele Skokker. Mooie paas van Skokker op Eleveld. Eigenig met Tabarima, maar die pakte de inzet van Eleveld. Een goede mogelijkheid voor de onvaller van Harkemasse Boys. Van der Meulen op Slager. Slordig van Slager en dan de omschakeling bij Spakenburg. Ricky van den Berg, eigenig met de Vries. Maar dan de prima ingreep van Slager die zijn eigen fout herstelt. Maar de corner bloedt van Zelswolsteen. Maar het was een peel. Edem Jeni kopt de bal eruit. Danny van der Meerakker, prima actie. Van der Meerakker met Scott en dan Jacob de Vries. Och, die krijgt de bal op de reg. Ongelukkig moment voor de keeper van Harkemasse Boys. En zo wordt het 1-0 voor Spakenburg via Van der Meerakker. Dit dochter goed. Maar dan had er geluk dat de Vries de bal kwijt is. En hem dan ongelukkig op de reg krijgt. Van der Meerakker. Op Harry Zwarthoed. Die is zien direct het zinstander kwijt. Zwarthoed maar de vastzet op Mohamedou. Het publiek juicht al, maar de bal gaat naast. Marien Willemsen, de eerste ongeval van Spakenburg, is voor de dadelijk raak. Want daar zit Van der Meerakker op het goede plak. En zij is het correct naar het schoft 2-0 voor Spakenburg. De oor met een vastzet van Willemsen. En dan zit Van der Meerakker ook wel heel vrij. Schokker, maar de hoekskop. Op Eleveld, toch een goede kans, ja. Werd voor de onvaller van de Boys. En hij baalt ervan. Zwarthoed. Bal op naar inkopt, naar Ricky van den Berg. Knappe actie van Van den Berg en dan het wipperke. Maar de bal gaat correct door de goal van Jacob de Vries. Weer een hoekskop van Schokker. Balbloed hing je bij Jeni. Wat een pegel, maar hij gaat correct door. Zat trunt Harkemasse Boys toch wel om. Van den Berg. Hoekskop nou aan de overkant. Komt uit bij Harry Zwarthoed. Komt hij maar een vastzet? Nee, hij doet het er niet een keer. Oh, wat een prachtig doelpunt van Harry Zwarthoed. 3-0 voor Spakenburg. Hij zocht de vrijheid in de vierde hoeken bij Jacob de Vries en pleert hem er geweldig mooi in. En in de slotfase dan jouwt Harkemasse Boys van zelfs rond de voort achterin. Dit is Riley Ignacio, die is rapper bij de bal als Jacob de Vries. En haalt er het oersjoch, Ignacio, ja de dochter, naar Van der Meerakker. Van der Meerakker waarom? Op een oorinvaller Maarten Woudenberg en dan is het 4-0. Ja, dit voetbal Spakenburg geweldig uit. Van der Meerakker maar de controle en Woudenberg maakt Scott. En Harkemasse Boys gaat het onderuit maar 4-0 in Spakenburg. Een behoorlijk verlies dus, wilst Harkemasse Boys benammen voor het skoft net kansloos weer. Het verschil ziet hem benammen in de effectiviteit. Het verschil met Spakenburg is dat ze hetzelfde aantal mogelijkheden krijgen en die mogelijkheden omzetten in kansen en ook nog als doeltreffend weten af te maken. Ja, dan ligt daar denk ik het verschil. Effectief zijn en minder effectief zijn. Een kwartiertje en dan was je toch, hè? Eindelijk Harkemasse Boys. Ja, ik heb lang moeten wachten. Een aantal weken meegetraind en ja, toch mijn debuut kunnen maken vandaag, dus dat is erg leuk. Was het frustrerend, dat lange wachten? Ja, dat kan ik zeggen. Wel een beetje natuurlijk, maar ja, je kan er niks aan doen, hè. De KNVB die beslist het gewoon en als je gewoon niet speelgerechtigd bent mag je niet spelen.
Maar goed, wel een aantal weken meegetraind en dat was ook wel heel leuk. Als je het echt moet zeggen zoals het is, dan is er toch een verschil in kwaliteit tussen Spakenburg en Harkema. Dat is niet erg. Alleen krijgen mogelijkheden hier en die hadden we. Ja, en daar hebben we niks mee gedaan en dan ga je met 4-0 op je broek naar huis. Zijt Wieper Hoordenhuis, de trainer van Harkema's Boys. De staan in de topklasse. Spakenburg giet onder leiding voor IJsselmeervogels en HHC. Harkema's Boys zit op het 11e plak. Sneur met Harkieten op bezitten bij de nummer 15 en dat is Lisse. Sportclub Cambuur verspielen vrij duurde punten in Dordrecht. In de slotfase waard een 1-0 vastsprong uit handen en giet heel dan mis. Cambuur die hem zelfs te kwart in Dordrecht juist, want wat een kansen hadden de Ljouwerson. Ze kwamen wel een voorsprong in de 15e minuut. Hier de dramatische uitverdediging van keeper Doudé. Brengt de bal bij Bakker, bij de Leeuw en uiteindelijk bij Barto. Hij scoort zijn eerste competitiedoelpunt en zet Cambuur na een kwartiertje spelen op een 1-0 vastsprong. Maar dat ziet volle meer in voor de Ljouters. Deze mogelijkheid bij Gelies. Zelfs creëert er Martijn van der Lijn. Poem, op de lat. Maar hij gaat er net in en dat weer symptomatisch voor Cambuur. En in de slotfase krijgen de Ljouters dan het lid op een noos. Dit omhaaltje van Rijsdijk komt maar een gelokje bij Beugelsdijk. Die weet eerst nog Bizot net te passeren, maar kopt hem dan lissend toch in. En dat betekent in de 84e minuut 1-1. En het zou al hier nog volle slimmer worden voor Cambuur, want hier gaat Tano er van terug. In de sectiemeter oer de kribbel bij Vosselman. Die weet het, een gele kaart is in deal en zelfs de penalty van Dordrecht. En het is Cecilio Lopez die dat boetenkanske witte benutten. En zo wint Dordrecht onterjocht bij 2-1 van Cambuur. Als het 10-15 kansen krijgt in de wedstrijd, dat is best wel aardig. Alleen dan mag ze beslissen. Nou ja, klaar. Net in, eigen schuld, dikke bult. De logica van Henk de Jong. Morgen dan komen de 3 Friese voetbalclubs in actie in het landelijke bekertoernooi. Sportclub Heerenveen neemt het binnen 4 dagen voor de 2e keer op tegen VVV. Cambuur speelt de thuiswedstrijd in FC Zwolle en topklasser Harkema's Boys krijgt jawel Willem II op bezitten. Om alvast wat in de stemming te komen, vregen we 3 prominenten naar haar favoriete bekermoment. Sportclub Heerenveen is in het bekertoernooi de meest succesvolle club van uw provincie. 3 keer hadden ze in de bekerfinale stingen en in 2009 mochten ze de cup zelfs mooi naar huis nemen. Het winnen van de bekerfinale is nog altijd het absolute hoogtepunt in de historie van de club. Maarten de Jong is tegenwoordig teammanager bij de voetbalvrouwen. Hij voetballen in totaal 12 seizoen van Heerenveen en schreeuwt clubskiednis terug als eerste speler van Heerenveen te scoren in de eredivisie. Wij vregen hem naar zijn mooiste moment in het bekertoernooi. 17 maart 1993. Dat was natuurlijk een legendarische avond. Dat was door de week. Wij moesten tegen PSV. Kwartfinale beker dacht ik het was. En PSV was toen een topteam. Echt Romario ermee, Kief deed mee, Koeman volgens mij. En dat was echt een topper in de eredivisie op dat moment. En wij waren een paar boerenjongens uit de streek, laat ik het zo maar zeggen. En we moesten tegen PSV voor de beker, ja. Dat was heel legendarisch. Hier is Numan dus achterin aan de linkerkant. In combinatie met Kalusha die Numans plek heeft overgenomen. En Numan kan scoren! Ik speelde op Romario en René Groen speelde op Wim Kieft. En die hebben geen kans gehad. We verraten ze gewoon op, laat ik zo maar zeggen. Maar je had niks te verliezen eigenlijk. Hè? Dus we kwamen wel 1-0 achter, moet ik eerlijk zeggen. En in de 92e minuut uit mijn hoofd scoorde Tammer. De 1-1 via binnenkant paal. De doeltrap van de ronde is namelijk al in blessuretijd. Het is trouwens geen beste, zodat Tammer nog de mogelijkheid krijgt. En die scoort! Erik Tammer! Het gebeurt toch! En toen hadden we verlenging. Ja, toen was het Marco Roelofsen die in de verlenging de 2-1 binnen tikte. Ja, toen ontplofte het hele stadion. Rechtop. Speelt fantastisch Van Aarle uit. En heeft de Visser bereikt. Daar is de voorzet. En daar komt Roelofsen. En daar is de score voor Heerenveen. Marco Roelofsen. Maar wat een goede aanval met rechtop. En de Visser daaraan voorafgaand ook. Sportclub Cambuur had niet echt succesvol geweest in het bekertoernooi. Toch hebben de Ljouwerters in dit stadion een paar historische wedstrijden spelen. Johan Abma speelde maar liefst 5 seizoen in het giel en blauw van de Ljouwerters. En hij weet het nog maar al te goed. Dat seizoen 95 was volgens mij Heerenveen en Ajax achter elkaar. Ja, ik bedoel, Heerenveen ben altijd fantastisch mooie wedstrijden om tegen te spelen. Dus dat is, en als je dan ook nog beide ploegen uitschakelen, is dat wel een aardig moment, dacht ik. Van Rijswijk. Pieren. Pieren, dat is knap.
En dus mag Keizer het doen. En Keizer doet het. En zo is het in de 9e minuut van de verlenging. Raak en wint Cambuur in deze wedstrijd tegen Heerenveen. Ja, en Ajax, het werkt nog het grutte Ajax, hè? Krijgt de wereldbeker woen? Ja, voor mij was het een paar weken daarna. Hadden ze net de beker hadden ze nog in de bus staan volgens mij. En toen moesten ze naar het koude lucht hadden. Dan had de man niet zoveel zin in. Maar ja, als je heel reëel bent, ja, je komt op alle fronten kom je tekort natuurlijk. Want je speelt tegen de beste ploeg van de wereld. Nou ja, dan gaan we na. Maar ja, hun konden het spel wel maken, maar ze konden me niet inkrijgen. En dan ja, en wij 2 keer op een counter en 2-0 winnen en dik feest. Berghuis, Pieren, die kan de wedstrijd beslissen. Hoewel hij ver naar de buitenkant staat. Maar hij doet het en brengt Cambuur op 2-0, 14 minuten voor tijd. De laatste Frieske ploeg die het morgen in actie komt, speelt zijn wedstrijden op Sportpark De Bosk. Harkemasse Boys had in het verliezen al verskate keren actief geweest in het bekertoernooi. Maar voor voorzitter Pieter Spinder is er één moment wat er echt uitspringt. Ja, dat wie de goal van Vlaar natuurlijk. Dat wie prachtig. Ik ben niet een Feyenoordman zoals wist en dat vind ik prachtig van de jongen. Die is zoveel blessure leed gewoon en dan maakt het de zanggoal. Dat viert er ik nooit weg. Maar is het net opmerkelijk, als vastzitter van Harkemasse Boys, zeg je het mooiste moment van Harkema in de beker is een doelpunt van de tegenstander. Ja, dat is misschien raar, maar wie wisten van die tijd waar we net winnen konden natuurlijk. En dat Feyenoord als weer de startbelang komt. Ja, grandioos. Even naar die orenploegen. VVV die neemt het thuis op in Heerenveen. Wat vullen we daarin? Ik denk 1-4. Cambuur met uit naar Zwolle. Wat wordt dat? Als ik nu kijk naar het team van Zwolle en het team van Cambuur, dan denk ik dat Cambuur een ronde verder gaat. Harkemasse Boys, thuis in Willem II. Ja, dan moet ze gewoon zorgen dat ze op een counter razendsnel en scherp eruit komen. Alle ballen op Oebeles Kokker. Bijvoorbeeld, ja. Nou ja, die kan hem wel raken met zijn linker, dacht ik. Ja, en Oussama Saidi docht morgen net mooi in het bekerdueltje in VVV. De Marokkaanse onvaller is de afgelopen weken troch internationale wedstrijden, de Ramadan en alle transferperikelen al te zwier belesten. Zijn vervanger is Quentin Martinez. Bij Cambuur docht Sander van der Heijden net mooi. Hij had last van zijn Achillespees. En de wedstrijden VVV Heerenveen, Cambuur Zwolle en Harkemasse Boys Willem II binnen Montejon van Zonoeren rechtstreeks te volgen in een extra sportprogramma bij u op de radio. Juster wie de laatste wedstrijd van het seizoen voor de Keertsers. Traditioneel wordt de wedstrijd afsluiten in Ljouwen tijdens de Oudehoutpartij. Een verslag van de finale van die partij. Een finale op dit field. LKC Sonneborg, de organiseerde vereniging, had er echt zijn best verdienen om er een mooie arena van te marchen. En dit is een van de finalisten, Menno van Swieten, deze Pieter Hiemstra en Jouke Bosje verrassend in de finale. Het is Martijn Olijnsma, Teke Riemstra en Thomas van Sunen. 3-1 komt het parcours van Menno van Swieten voor. En hier wordt het toch 3 eerste gelijk. Komen we waarom in de wedstrijd tot de retourslag van Martijn Olijnsma. Dit is Menno van Swieten, brengt hem voorin bij Teke Riemstra. En dat is toch het zienkracht van dit seizoen. We zwachten er maar deze slag voor dat hij parcours alweer mooi Fjouwer om het rijden voorkomt. Fjouwer om het rijden en 6-2 dan de voorsprong van dit parcours van Martijn Olijnsma. Neemt de bal voorin bij Renze Pieter Hiemstra. Maar Teke Riemstra zit goed op zijn plak. We zwachten ervoor dat de keert net voorbij is. En de trein om in achterstand is op Fotvagen. Ze staan maar 4 om het rijden voor. En dit is Teke Riemstra op Jouke Bosje. Die slaat die bal kweer. Zit er net in de wedstrijd. Han goede daai keert. Maar de parcours van Menno van Swieten zit op het D. 4 voor het rijden en 6-2. Van Swieten keert een hele goede daai. Maar deze bal brengt de boeten. Dus keert de wees naar het parcours van Olijnsma, Riemstra en Van Suden. Kening van de Oudehoutpartij waard Teke Riemstra. En daarmee komt er een einde aan een roerig keertseizoen. Een seizoen dat het parcours van Gert-Anne van der Bos oppermachtig wie het 14 winnings pakte. En Teke Riemstra won ik nog eens het puntenklassement wie daarmee de beste keertser van het seizoen. Tegeer met Riemstra, Jan-Dirk de Groot en Martijn Olijnsma sjoggen we waarom op het seizoen. Als een geweldig seizoen, een heel goed seizoen, waarin we eigenlijk alle doelstellingen bereikt hebben. Super seizoen draait. Een paar prijzen pakt, een paar eerste 2 klassiekers, dus ik ben zeer tevreden. Ja. Ja, in dat opzicht een topseizoen. Ik heb nooit zoveel punten helemaal zeggen.
Van Wijnsma dagen Bedgem, ja, dat vind ik wel de hechte punt, ja. IJsselpartij, Droriep, wie Kening, wederom. En de finale van de PC, tweede plak Harry. Ik werd helaas net meer inzien, maar ja, toch wel tevreden met een mooi prijsje wat we hellen hebben. Ik kies misschien nog wel rondkomen, waar weet. Martijn Lijnsma brengt de bal voorin bij Teke Triemstra. En die bent goed keer terug. Oh ja, ik trek nog op die van Hielke Bruusma. Hij keert hem toch nog. Dus pakken ze het bordje, het eerste van deze partij. Nou, dat is uiteraard de PC, daar ga je voor. In ieder geval een hele doelstelling. En ja, zo vol mogelijk winnen om en erbij die PC. Om die PC in topvorm te wijzen. En dat winnen we dit hier. Martijn Lijnsma, alles of niet. Brengt hem voor en die bal is boeten. En dus is daar de oewinning. De oewinning van het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iziger. Oh, super man. Fantastisch. We hebben alle drie cyclussen gewonnen. En de PC won. We zijn niet wat trein puntenklassement worden. Nou, dat is een onderdeel van de doelstelling die we dit hier heen. En nou, daar ben we hartstikke best verslagen. Wij hebben gewoon een goed seizoen draait en je weet dat die man gewoon onverslaanbaar binnen of onverslaanbaar in groot wordt. Je kan ze pakken, maar mij gewoon zo goed werden. En dat zijn natuurlijk ook in. En Jan Dirk de Groot en ik net. Dan moeten wij gewoon bij elkaar blijven. En dan draait het denk ik volgend jaar weer om deze trijpen toe. Ja, zeker. Dat is mijn beste seizoen ooit. 24 punten hel, nou, je wordt dan net, maar een punt erbij net. Maar nee, super seizoen eruit. Ja. Ja, zou het nou dienen, dat is een heel soort punten en dat wordt net gauw verbeteren. En zien we überhaupt altijd of dit überhaupt ooit nog beter kan? Ja, aan het begin van het seizoen heen Pepertijn heel lezen lid bij de finale of niks vaak zien aan Dirk niet al gaan. Maar goed, die mannen zijn ik heel goed te keertsen. En later heb ik ook best wat gelukkig van hun woon. Dus dan keert ze hem ook wat strepen, zeker en altijd. En ja, nee, het is prima hier samen en dan kom je moeilijk weer beginnen, denk ik. Oral kilometer zwemmen in de Waadzee, 34 kilometer hutfietsen op een mountainbike en dan nog 12 kilometer hutrennen. Dat zijn de ingrediënten van de Triambla. Dit is een speciale cross-triathlon op het Ameland, vierde sneun haar 10e editie. Favoriet wie de Duits kampioen Georg Potrebic. Olympisch zilster Marit Bouwmeester maakt verrassend haar Triambla debuut. De Triambla op het Ameland is een cross-triathlon. Dat is een off-road variant van de klassieke triathlon. En het een van de grote verschillen is dat je zwemmen in echt zeewetter. De triatleten moeten een traject aanleggen van oral kilometer. Een hele ronde van een kilometer dan het wetter weer uit. En vervolgens nog 400 meter. Wat zie je in Lien uiteindelijk zetten als een grap, blijkt nou een succesformule te wijzen. We zijn uitgegroeid van een wedstrijd met 37 deelnemers tot een wedstrijd vanmiddag met 855 deelnemers. Dus ik denk dat bijna alle triatleten van Nederland hier binnen, want het is natuurlijk een kleine sport. En in de tussenstand bij het zwemmen leidt een Duitser op kop. Georg Potrebic, van origine een Rus en hier heel sterk dwaande op zijn eerste Triambla. Vlak achter hem Erik Wolsink van Veenendaal. In de volgende wachtgroep zoeken wij een bekende steen, Marit Bouwmeester. Deze keer dus net zielen, maar haar debuut op de Triambla. Zij zocht dat de Duitser Georg Potrebic als eerste het wetter verliet. In de vlugste zwemtijd 23.04. En daar een seconde of 18 achter Erik Wolsing. En dan moeten alle triatleten oerschakelen naar de mountainbike. Hier zien we Johan Nevel, de veteranen wereldkampioen. En de ouders van Marit Bouwmeester zoeken hun dochter dan een heel oor kunstje uithalen als gewoon wij, want nu maakt ze in het wetter. En straks zullen we vernemen hoe dat al rent. Intussen binnen de man al druk dwaande om met de mountainbike de heuvels en de duinen van Ameland te bestrijden. En daar hebben we een nieuwe koprenner, Erik Wolsink van Veenendaal. En die Erik Wolsink die zet een hele vlugge tussentijdel.
Hij neemt afstand van de concurrentie en mij dan beziekje omdat God op het strand nog groter te meiden. Op het strand binnen de omstandigheden een beetje noffelijker, want de wind is dan wat skien in de reg. En daar hebben we dan de nummer 2 aan treien. Georg Potterbic, de Duitser, en Rick Nijhoving van Amersfoort. En die hebben het zwier. De Duitser had het benamen zwier, want hij is dit net wend. Deze ondergroen. In een normale triathlon komt hij net tjen. Erik Wolsink is een van de mountainbike specialisten. Hij zet een hele vlugge T-del en kan uitrennen bij de concurrentie. En die winst had er nodig, want het rennen is een minder onderdeel van hem. En de achtervolgers, ja, die kennen alleen nog maar beziekje om de skeer te beheinden. Wolsink wordt hier onmoediger door een van de topfavorieten die het nou net mij doet. Hey, 2 minuten 30. Ja, ik had er veel van voorgesteld. Het zou voor mij de negende deelname worden, maar ik ben op 8 blijven steken. 4 overwinningen op rij. Misschien dat gelukt was dit jaar de 5e keer. Maar ik denk dat er vandaag ook een beetje een vloek op de wedstrijd rust. Want ik ben verkouden geworden. Bert Vlier, een van de favorieten, afgevallen. Dan gaat het hard in één keer. En als dan de 34 kilometer fietsen erop zitten, moeten de triatleten nog 2 keer een ronde van 6 kilometer hut draven. En daar zoeken we toch weer een naar je koprenner, want Georg Potterbic die draaft uit het slietjager en had deze Wolsink al lapen in de eerste ronde van 6 kilometer. Wolsink had het zwier. Rick Nijhoving van Amersfoort die kroept echt dichterbij en dichterbij. Maar Triambla die krijgt een primeur, want Georg Potterbic is de eerste Boetelander die het hier wint op Ameland. Sand, viel Sand. Es geht sehr, sehr in die Beine. Wind von vorne, von der Seite. Ja, Wahnsinn. Man sieht überall glückliche Gesichter, aber ironisch gemeint auch ein bisschen. Ja. Es ist manchmal auch zum Weinen. Erik Wolsink wordt nog tweede, maar met meer dan 5 minuten tijd aan. Ik moest echt even zitten toen ik over de finish kwam. Maar ik ben echt super blij. Ik ben echt geweldig. Echt, ja, mijn beste wedstrijd tot nu toe. Echt waar. En dan is het wachtje op uw Olympiaganger Marit Bouwmeester. In een tijd van 3 uur 22 minuten en 13 tellen wordt zij de 4e vrouw in haar categorie. Nou Marit, dit is even wat onze ziel, hè? Ja, ik denk dat ik lekker in de stielboot zit. Die eerste Triambla, maar toen had ze hem wel helemaal uitgerold. Ja, superleuk. Echt super tof. Dit is een heel vreemd trainingsschema, of net? Ja, dat heb ik al Jut te danken. Dit hier Roem is mijn fitnesscoach. En ja, het is altijd goed om een challenge te hebben en je lichaam een beetje uit te dagen. Nou, dit is zeker een goeie. Super stoer, zei ze dan ik wel. Dit weer de sport van maandag 9 september. Na je weekend dan ben we er vanzelfs weer. En nou dadelijk scheer je uit Nijs en Joet. Een heel noffelijke jongen te wensen. Doeg!